Hey, welkom bij een nieuwe video van Wood Operation. In deze video ga ik in een oud huis schuifdeuren plaatsen. De originele deuren die er ooit in zaten, die zijn verwijderd, die zijn kwijtgeraakt, ik weet het niet. En deze mensen hebben dus nieuwe deuren gevonden. Maar wat ze nou willen, deze nieuwe deuren zijn volledig gesloten. Maar ze willen toch nog wat licht doorlaten van de ene naar de andere ruimte. Dus ze hebben gevraagd aan mij of ik er glas in wil plaatsen. Nou, dat kan natuurlijk. En toen ik daar was om te kijken wat de situatie was, kwam ik heel toevallig op het schuurtje in hun tuin, op de vliering daarvan, kwam ik nog wat glas en lood tegen. En dat is best wel leuk, want dit is natuurlijk een mooi origineel glas en lood ruitje. En wat ik ga doen is deze uit dit oude, beschimmelde, overleden kader halen. En ik ga ze plaatsen in de nieuwe deuren, nou ja, niet nieuw, in de tweedehands nieuwe deuren die ze hebben aangeschaft. En de maat komt bijna overeen, dus wat dat betreft is het hartstikke fijn dat dat toevallig genoeg was. Het wordt nog wel een uitdaging om dit er goed uit te krijgen, ben ik bang, maar we gaan het gewoon heel voorzichtig verwijderen. Ik zou zeggen, laten we beginnen. Om te beginnen ga ik deze deuvels die hierin gelijmd zijn, die ga ik verwijderen. En op die manier ga ik heel langzaam voorzichtig de constructie van dit geheel losmaken om te kijken hoe ik dat het beste kan verwijderen en demonteren. Het wordt nog wel spannend, denk ik.
Zo mooi is het echt, man. Kijk, kijk, kijk. Dan wordt het wat. Dat is al af nog. Hoppa, klaar. Thanks. Dus, daar heb ik één grote goede grap gemaakt. Het railbeslag wat hierop komt, dat heeft een minimale, of eigenlijk een maximale ruimte van 80 centimeter nodig. En dat is mijn deur zelf ook, dus dat gaat niet goed. Dan heb ik het probleem dat ik dit nergens aan kan vastmonteren, omdat ik niet genoeg deur heb. Dus deze komt hier en die komt daar, nee, anyway. Dus ik ga er constructie aan vastmaken, zodat ik genoeg ruimte heb om deze hier te zetten. Ik leg deze er een stukje overheen en als ik hem dan doorbouw, dan trekt hij vanzelf aan vanwege de kracht